welkom vanuit Nijeveen bij de Noordelijke Kworbelderby tussen DOS 46 en LDODK. Een beladen duel, want de staan op een ranglijst is maar 2 puntjes verschil. LDODK staat op het derde plak met 16 punten. DOS 46 had 2 punten minder, maar staat 6e. Ja, en als je rekening kennen, dan kan het Joen dus zomaar echt 16 punten worden en dan lijkt alles weer iepen. Het is een razendspannende kworbelleague dit hier, maar liefst zo'n ploegen binnen nog in de race voor 4 play-off plakken. Het is DOS 46 wat de laatste weken in een geweldige flow zit. Ze wonnen al van koprenner PKC en ook van Top Sassenheim. En pakken een soort punten in de laatste weken en dat doet LDODK juist net, want die gaan in de laatste 4 wedstrijden maar 2 punten hellen. En dus is die grote voorsprong die ze hier op de drin helemaal voort. Zo goed als voort, dat ben er nog maar 2. En Joen kan dus voor de rest van het seizoen wel eens een hele wichtige wedstrijd worden. Mijn naam is Frederik Wijma, naast me zit Jan-Sjoerd Pool. Hij is oud-trainer-coach van LDODK. Hij is nu verantwoordelijk voor de technische zaken bij de club. Ja, Jan-Sjoerd Pool. Wat voor weken is het voor Jim West in de Gediek? Nou, het is een hele drukke week altijd. Iedereen had het roeien en iedereen die weet hoe belangrijk deze wedstrijd is. Nou ja, dus iedereen die had er eigenlijk maar bezig geweest. En ja, hoop je dat we het tot een goede eindbrengen kunnen hier. Ja, Jim staan er heel florissant voor na de eerste helft van de competitie. Maar 2 keer verlenen, alleen nog van PKC en Top, nou dat ken. Maar als het gewoon gang weer zou dat het de eerste helft gang weer, dan hing je hem nou alleen nog op kop staan met 20 punten, 12 punten los van PKC. Wat leidt even anders? Ja, dat is in theorie, dat klopt het al, hè, maar praktijk is vaak hier oors. En dan had ik de meisje mij wat blessures hier en daar. Ja, mijn team is net helemaal volledig. Nou, weer lastig om de gang erin te houden. Maar goed, 18 wedstrijden lang. Ik heb nooit 18 wedstrijden lang goed wezen. En dan leven we hopen dat ze heel snel weer de guy te pakken krijgen. Ik ben nu weer volledig, dus ja, had er vol vertrouwen in. Ja, en dan kunnen we dus ons opmeidje voor een fantastische ambiance hier. Het is al laden vol hier in Sporthal de Eendracht. Er kan haast net een kop meer bij. Ja, en grotere spanning in de competitie is haast net denkbaar. Wat het jong wordt, daar kunnen je live tugen van wijzen. Want vanaf 8 uur dadelijk, dan begint deze wedstrijd hier in Nijeveen. Maar als inzet, waar van de noordelijke teams gaat naar de play-offs en waar mat misschien wel een stapje te bek doen. We zullen dan zien, LDODK is weer volledig, Marjolein Kroon is er weer bij, Friso Bode is weer beter. Erwin Zwart is weer vrij van zijn Achillespeesklachten. Dus op papier hebben ze de sterkste ploeg weer staan. Bij DOS 46 kunnen we constateren dat de topscorer waarom is Jelmer Jonker. Die had er een schorsing op zitten. Ja, die had al aan een week net spelen. En ze won wel alles. Wat voor consequenties zou dat haar kennen? Ja, dat is. Jelmer Jonker stelt natuurlijk altijd wel om. Het is meer van welke combinaties zie je ze denk ik nou bij de man. Harry Visser weer heel goed met Pascal Frieswijk de laatste weken. Dus ja, ik denk dat ze dat wel houden. Ja, het zijn wel een beetje wat oorspelen van mijn naam Max Malenstein. Die zijn wel wat oorspelen met de Jelmer Jonker. Ja, en vanzelfs willen we vandaag even weten hoe het gevoel vooraan is. Want ja, dan had de mensen een hele week jongen. Hoe is die in de kopjes? Ben ze er klaar voor? Had ze een goede kans, joh? Ja, ik vind dat LDODK een betere ploeg gaat dan DOS. En de kopjes die gehoord van de week. Iedereen had er heel veel zin om Savisa, zijn DOS. Daar had ze geen motivatie voor nodig of zo. Dat zit er gewoon in. En ik vind dan nogmaals, LDODK een betere ploeg. Dus ik denk dat we winnen. Ja, ik ken niks zeggen van ze gaan natuurlijk in al die jaren heel tijd lietse stapjes maken, heel tijd naar boven gaan. Eigenlijk is dit wel het seizoen dat die stap nou eens een keer komen moet, hè? Naar de echte top. Ja, we hadden dit hier een kans. Het had vooral te maken met dat de andere ploegen, de topploegen net zo top in als een aantal jaren geleden. En ja, dan is de kans. Het is geen matten of zo, want het is een heel veel mensen gewoon. We willen heel graag, maar we matten niks.
Nou, in elk geval, we zullen het dadelijk zien. De spelers staan alle keer in de donkere hoekjes van de cel opsteld. Die worden dadelijk één voor één naar voren erop. Dan weten wij welke 8 spelers van DOS 46 en welk 8-tal van LJODK beginnen zal om deze noordelijke derby. Een wedstrijd die altijd al beladen is, maar nou extra vanwege de staande ranglist. Marjolein Kroon, Marloes Friswijk, Lineke Pries. Het binnen de verste namen die we verwachten kennen van LJODK. Erwin Zwart, Friso Bode, André Zwart. En de geblesseerde Julian Frieswijk zit weer bij de selectie. En dan zal nou dadelijk het dak er wel aangaan, want nu komen de matadoren van het Oostploeg. Geertje Hoekstra, Fries en Muttens. Just over in het team van DOS 46 nog verrassingen? Nee, ik krijg straks toch hier en jammer speel gewoon natuurlijk. En ik vermoed dat Harjan gewoon bij Pascal in het vak staan bloot. Harjan had vorige keer een heel goed spelen en ik denk dat ze dat net ook wel hebben. De wedstrijd zal onder leiding staan van de scheidsrechters Erik Huizen en Johan Fries. En dan is het altijd nog even spannend met de vakken haar opstellen en welke popjes genomen qua komen, want er zit alle keer strategieën achter. Waar moet je waar? Want wat is het strijdplan van LJODK, Joert? Ja, ik kan net bij de bespreking geweest, maar ik weet al voor zeker dat ze heel veel druk aan willen. En ja, met name op een man pressie aan. En ja, dat is altijd het LJODK verdedigende werkwet altijd goed in West binnen. Dus ik denk dat ze dat Jorik zeker de bank in. Ben er nog bepaalde spelers van LJODK die on jongens koppelen worden? Nou ja, Jelmer en Harry die zullen wel André en Erwin verdedigen willen, neem ik gewoon. Dat binnen de beste verdedigers en ik denk dat het Wosjanko komt. Nou, de coaches die Foeski nog even in de middenstip. Henk-Jan Mulder en Jan-Jouke Vlokstra. Beide hadden ze als speler een verliezen hier in Nijeveen bij DOS 46. Nou ben ze dus het duo bij LJODK. En dan kunnen we eens op meidje voor de kraker in de Korbbal League in het noorden. Jelmer Jonker is weer waarom naar de schorsing. Hij had de bal in de hand. Zijn oor hem staat André Zwart. En on Zwart de taak om de topscorer van DOS 46 kwaad te houden. En dan ben we los. Max Malenstein staat door Friso Bode. Malenstein die hem daar aan de week een geweldig ontwikkelen had. En daar is de eerste score. Het wordt 1-0. Door de eerste beste schot van DOS 46. Bij Kim Petersen die scoorde. En dit is het eerste schot van LJODK. En die van Erwin Zwart roegelt correct de koer uit.
Ja, dan niks zo'n halve zelfs, maar het is wel belangrijk om in die beginfase erbij te blijven dat ze net te veel uitrennen kennen. Maar we gaan zien kent verleden weken. Ook al staan je 5 goals voor, het is absoluut nog geen garantie dat je dan winnen. Sterker nog, zijn DVO hier, LDODK, mij nog 10 minuten te gaan en 5 goals voor. Het skipt nog 1. Maar oorsom heb ik voorbeelden dat ze het zien Fortuna uit in Delft 5 goals achter staan en toch won. Het zei net zo volle meer. Wat kan Erwin Zwart bij zijn eerste vrije bal? Nee, dit zo'n kwarte kant en de rebound is voor Pascal Frieswijk. Nee, de echte scherpte is er nog net. En dus kan dat zijn ze 40 beziekje verder erin. Maar André Zwart, attent onder de koer, had de bal alweer. Diana van der Vorst. En weer de rebound voor Pascal Frieswijk. Ja, dat is zijn sterke punt. Krachtige jongen. De broer van Marloes en Julian die bij LDODK spelen. Hij is ook gruwelijk sterk bij die koerszone. En daar wordt het al 2-0 terug Nienke Hensbergen. Even het eerste tikje uitdeelt. Terug. DOS 46. En wat moet LDODK nodig aan? Nou, het is juist heel goed dat het vak van wat nou in de verdediging van DOS, die speelt Hubert op Friso. Ja, op de verdedigende taak van Friso, dat is natuurlijk net het sterkste punt van Friso. En Jelmer Jonker die speelt in afvang en op zich gaat dat goed. Alleen ja, de dames die krijgen een paar goals al meer, dat is jammer. Ze moeten nog gewoon rustig door, denk ik. En zien dat ze hun het pakken kennen. Dit goals zijn belangrijk. Zit even net bij in de wedstrijd. Ja, Marjolein Kroon is scherp. Is waarom uit Zuid-Afrika met haar werk. En zij maakt het met haar eerste schot de onslagstreffer 2-1. Rian Visser met de vrije bal. En die mist wel eens. Maar Pascal Frieswijk had de rebound en de score. En tilt het verschil weer naar 3-1. Nou, dit vak wacht het nog op zijn eerste doelpunt. Ze binnen net voor niks het eerste onvalsvak. Want er zit een protte scorend vermogen in. En dat bewijst hier Julian Frieswijk. Hij antwoordt op de score van zijn broer. En dan is het alweer 3-2. En alweer de bal veroveren. Dus de kans voor LDODK om weer op linkerse hechten te komen. Julian Frieswijk, zelfs zijn broer. Dan weet ik nou al dat hij de man met zenuwen op de tribune zitten. Want dan vindt ze niks aan. De beide zwanen in orde. En dit is Marloes Frieswijk. Dichtbij de derde goal. Ja, de spanning wordt al grimietig. Er vallen al mensen op een groen. Er wordt raast om overtredingen. Trosspelen zei de scheidsrechter Julian Frieswijk. En Erwin Zwart die krijgt nou de strafworp mee. Hij vong de bal, maar van achteren foutief hinderen. En met zijn karakteristieke one-hander tekent hij voor 3 gelijk. En dan hebben we goed 3,5 minuten spelen. Nou, in dit tempo kan er een hele score op het boer komen, Josje. Ja, het is. DOS had natuurlijk een hele goede start gehad. En het is belangrijk dat LDK rustig blijft. Dus nou dat dit is de tweede goal van een dame. Ik denk dat die dames gewoon iets qua de verdediging maken. Die zijn iets te bang op afstand. Dat moet even wat op scherper worden. Ja, nou gaat het even mis in de communicatie met Marjolein Kroon en André Zwart. En had DOS 46 alweer balbezit. Hier nevens mij Geertje Hoekstra die schrik niet scoorde. De Friese om Utens had in het verleden nog eens bij LDODK korballen. Maar hier verkering hier in Nijeveen en is toen achter de leefde omgang naar Drenthe. Rebound voor Julian Frieswijk.
Die voor het eerst dus weer speelt naar die vervelende ankelblessure die hem toch een paar weken aan de kant houden had. Maar het lijkt erop dat er krek op tijd voor deze wedstrijd weer optraind is. Marjolein Kroon, maar een mooie passeerbeweging naar Madelineke Pries het aanmeidje en dat doet ze haast. Ja, keurig, maar nou... Ja jongens, dit zijn wel kansjes die je meenemen maat aan de voorkant. Actie weer prima, alrennen wat minder. Maar daar is alweer het balbezit. Marloes Vrieswijk goed bij de les. En weer maat LDODK erachteraan. Friso Bode. Nee, te kwad. Geen rebound. Het is nog even het aantasje van de beginsituatie van die wedstrijd. Even onvielen hoedjes stinnetje om elkaar. En weer een keurige rebound van dat pikante duel tussen Julian en Pascal. Twee uitstekende rebounders. Marek Broers dus. Marjolein Kroon. Slipperke van André Zwart. Pech. Oh, hij krijgt een overtreding mee. Nou, dat had hij. Dat het spel terug in kan. Mijn balbezit voor LDODK. En waar dwat het schot te nemen. Marjolein Kroon werd uiteraard zocht. Nee. Als blikken konden doden, Max Malenstein zocht dus even een Friso Bode. Dat beloven pittige dueltjes te worden deze wedstrijd. Arjan Visser. Bijzonder op dreef de laatste weken. Ziet uit alle hoeken rekken. Maar nou dus even net. En dan is het nog maar één doelpuntje verschil. Nog altijd in het voordeel van DOS 46. André Zwarton van Ooston. Nee. Gelok valt nog net helemaal de kant uit van LDODK. Nee, dit vak had moeite om wat langer te spelen. En die had ik te lang moeite om 12 keer te zitten in de aanval. Ik denk zoals dat de heer een heel zakking in van DOS. Elke scot gaat naar de koerta. Ja, ik breek even in, want aan de andere kant is een strafworp. Creëert toch Geertje. Want die waar foutief aanstappen, schiet hem de zelf in. En het verschil wordt tilt naar 2. Geertje Hoekstra waar foutief aanstappen. En verzinnen hij mij de straf op dit zelf verzilverd. En dat betekent 5 draaien. En dat brengt het eerste aanvalsvak van LDODK weg van de koer. Marloes Vrieswijk te kwad. Nee, iets te geforceerd. Ja, ze zijn gretig voor zelf. Ze willen graag, maar de keus is om rustig in de hollen te blijven en de momenten te kiezen. Hè? Ja, dus dit vaak nog even hier scoort, bal voort. Dus ben ik even net tevreden maken hoor. Ik misschien maar even denk wat iets langer spelen en vooral een keer het tweede schot pakken. Dus zet een goede rebound dat kan. Jullie die had een goede rebound en dan moet ze eens vaker zitten. En dit is Marloes die herstelt weer, maar je kan zien dat er spanning op zit aan beide kanten. Dat de acties wat forceerd binnen nog. Ja, Marloes Vrieswijk, een van de internationals aan de kant van LDODK, bij DOS 46, daar herinnert er meer aan op dit moment, hè? Ja, dat is eigenlijk het probleem dat ze na eerst de bal kwijt binnen. Ja, ik breek toch weer even in, want weer een doelpunt van een dame, Nienke Hinsbergen. En het verschil gaat naar draaien. Het is tijd voor LDODK om even Holsje erbij te horen. Te gauw balverlies. En in deze fase is DOS 46 even de bobbelissende partij. En alle foutjes worden genadeloos afgestraft.
Malenstein van Grutte aanstaan. Rebound. En daar dan André Zwart die het ingrijpen kan. Waar staat erop bij LDOK? Waar neemt het voortouw? Siepe is Erwin Zwarteman met het schot. Rek het geen koer. Fries wiet wol. Maar ze vallen nog net. En dat biedt de mogelijkheid onder de om naar 4 verschil uit te rennen. Nienke Hinsbergen weer. Werd dichtbij. Krijgt de ruimte van Marjolein Kroon. Ja. En daar is weer Kim Petersen met een heel bekeken baltje. Mooie paas van Max Palenstein. En dus de eerste time-out van de wedstrijd. Henk-Jan Mulder roept de ploeg bij elkaar. Want op dit moment, wat moet er gebeuren? Nou, terug de time-out van coach vind ik. Ja, de dames die maken gewoon meer druk. Het is tweede goal die Linneke Schenk krijgt, dus een identieke situatie. Kleine Lieskorsk achter de koer. Ja, de dames hadden de volle mee kregen, maar het probleem blijft vooral in hun eigen aanval, vind ik. Dus, de achterverdediger terug dos en ja, ze moeten daar wel rustig in bloeien. En vooral vaker shit te kennen en dat gebeurt nou net. Ze hebben na eerste kap is de bal kwijt. En ze moeten proberen iets duidelijker te organiseren, zodat we wat langer aanvallen kunnen. Nou, even zien of het nut had. De time-out van Henk-Jan Mulder en Jan-Jouke Vlokstra. Maar nou van de koer het tweede onvalsvak. Friso Bode, Marjolein Kroon, André Zwart en Lineke Pries. André Zwart. Net eens de koer rekken. André Zwart, de bloed nou rustig. Herkansing net, koerbezetting, maar won de goal. En dit is de enige manier om te aanbudgen. André Zwart tekent zo'n fjouwer. En het verschil is weer 3. Arjan Visser. En onmiddellijk het aanbud. En dat is de 8 fjouwer. De eerste 10 minuten zitten erop van de wedstrijd. 12 doelpunten. Maar LDOK nog net op het scorepercentage wat we van ze wend binnen. Daar is Erwin Zwart. 8-4. Zijn tweede goal intussen. En wat kan door 46. In elk geval horen ze bij balbezit. Daar is weer Kim Petersen en die is weer dichtbij. Ja, Lineke Pries had de handen vol on haar zinstander. En des te meer reden van de onval om die bal hier langer te horen en betere kansen te zieken. De verdediging had het zwier op het moment. Erwin Zwart. Nee. Kijk, Erwin Zwart mist wel eens alleen in deze fase. Dit zijn de duelsjes die we verwacht kennen. Max Malenstein ziekert het natuurlijk op. Friso Bode geeft het net uit de wei. Dit waren grote sterke jongens. Die zien we nog wel eens vaker op de grond lezen, jongens. De randjes worden opzocht. En daar is Nienke Hinsbergen. En ver is het een damesdoelpunt. En ver is het 4 goals verschil. Marjolein Kroon. Nou, daar is André Zwart net ongelukkig. Krijgt het voordeel van het tiervol. Hier de bal op de hand, zei de scheidsrechter. Friso Bode dan. Nee, het vizier moet nog een beetje uitgerochten worden. Het is al wel in de buurt, maar het is net scherp genoeg nog.
46. Nee, 4 verschil. En dat gebeurt. Pascal Frieswijk staat net echt bekend als skutter. Maar de prik zit er toch even in. André Zwart. Mij het antwoord. Onmiddellijk. En dat is ik, zeelkworbal. Het kan ook gruwelijk hard gaan. Ik had bij mij maken dat we 4 goals zijn in 1 minuut. En soms met 4 seconden nog op een klok dat het echt nog goed. Dat is het mooie misschien ook wel van zeelkworbal, hè? Ja, het is vorige week weer het beste voorbeeld. Maar ja, het zei niks. In 1 minuut staat 2 doelpunten nog meidje. Zeker met 7 speeltijd. Dus juist in het vak van Dos dat het echt Jelmer een punt rebound werk doet. Dus dan zie je met name hoe de dames en Max Sint-Frieso. Nou, het is gewoon heel belangrijk dat LJDK wat langer balbezit houdt. Ik hoop dat ze er nog in slagen hier. Diana van der Vorst op Marloes Frieswijk. Die wacht het echt nog op haar doelpuntje. Ja, en dan vallen die bal in die rebound echt nog heel verkeerd in de hand. Het zit ik nog absoluut net mee. Maar dit kan nooit een hele wedstrijd de verkeerde kant uitvallen. Er komt aan een omslagpunt. En tot die tijd met LDODK beziek je het gaat net al te grut worden te letten. Niks aan de hand, zijn de skiersrechter. Geen strafworp. De verbuistering van Max Malenstein. En ik denk het wel eens wat mis. En dan is dit een cadeautje voor LDODK. Wat ze eens een keer uitpakken matten. 4 goals achter. En nou mat het kennen. Ja. Kijk nou weer. Rek het Erwin Zwart nog krek per ongeluk die bal. En is hem kwijt. Malenstein. Ja. Eerlijk is eerlijk, zij straffen elk foutje genadeloos aan voorlopig. Ja, dat is gewoon heerlijk in de wedstrijd. Kijk, de spelers die ons net pro doelpunt maken, die maken nou scoren mij. Ja, het lijkt vooral aan LK zelf, vind ik. LK die maakt beter, meer druk aan. En nou, deze bal ik weer, hè. Het is hier Scott en de bal is voort. Als ze dat net oppakken, dan wordt het juist heel lastig worden. Nog al een hele minuut te gaan in de eerste helft. Met een riante voorsprong van de 46 van Alve Seys en balbezit. Belangrijke fase in de wedstrijd. En ondanks dat Friso Bode er bovenop zit te verdedigen, valt tussen Balder Ekking. Hele knappe goal van Max Malenstein. Er wie eigenlijk helemaal geen ruimte. Maar hij maakt het een wol. En dan is het 6 goals verschil. Tolve 6. En dat is dan toch wel een verrassende tussenstand. Nou, Marjolein Kroon met de Tolve Zoon. Ken de verdediging van LDODK nou er kwart op. En kunnen ze die rebounds pakken. Daar gaan ze weer. En daar leidt Julian Frieswijk op een groen. En die wiel blesseert. Hoe slim liep het dat? Ja, dit binnen de duels weer zien hij de mem zo bang voor binnen. Die beide jongens zien om elkaar. In het scherpst van de strijd. In het veld ben geen broers, in het veld ben het echte vijand. En in dit geval wie Pascal Frieswijk de winnaar in de rebound. En maakt het hij het nog netjes aan. En is het weer 6 verschil. Julian Frieswijk staat bij skiesvluchter Johan Fries in de middencirkel. Hoe gaat het? Nou, het lijkt het mij te vallen. Hij kent terug. De actie van Erwin Zwart, de puntspeler. Ja, hij zit wel in de buurt heel dit, maar het is heel dit nog. Krijgt net.
Marloes Vrieswijk en Erwin Zwart, de beide schutters in dit vak. Die het nog net, ja? Ja, en dan kan zo'n zinstander, dat hebben we verleden week in de slotfase zien bij DWO, die kan ik in zo'n flow komen, die hoeven alleen maar omheen te komen en dan zitten ze al, hè? Ja, dus vind ik een heel groot verschil in emotie in bij de ploegen. Das die viert elk doelpunt ik heel bot als beste kampioen aan bij te spreken. Er zit een enorme beleving in het spel van Das en dan had ze de stand natuurlijk ik mee, dat scheelt. Maar ja. En weer een goal, weer een dame, Nienke Hinsbergen. Ja, de dames die maken duidelijk aanvallend verschil. En nu is dames die kunnen er net genoeg in zetten. En dat is nou op dit moment samen met het achterverdedigen waar het LUK moeite mee had om lange aanvallen op te zetten. Ja, dat is het probleem op dit moment. En dat werd nou heel groot. Zo'n goals verschil, Marloes Vrieswijk. Weels we Marlo Kuper al in het veld hebben. Hier. Julian Vrieswijk werd ik van grote afstand dwong. Het is de controle bij DAS 46 op dit moment. En het wrakselen van LDODK. Waar kan hem vrij spelen? Waar kan een goede kans creëren? Nog zo'n seconde op de schotklok. Maar nou de rebound voor Marlo Kuiper. Die dus nou in het veldkamer is voor Diana van der... En dan een misverstand en balverlies. Ja, dat kan ze nou eigenlijk juist even net broeken. Spoedoerlis. De knap zal het ommatten, want oors dan hebben we bij Skoft al een heel groot verschil. En dan wordt het een dreefverhaal. Weer een schot van Nienke Hinsbergen en weer dichtbij. Maar de spanning is van de kopjes aan te lezen nou bij LDODK, want dit is wel onverwachts, hè, dat ze op zo'n grote achterstaan in zo'n kwart stenen. En de koer wordt net eens meer rekken. Nou dan misschien. Ja, Marloes Vrieswijk. 14-8, nog altijd 6 verschil. En nog een liefste 8 minuten te gaan. Ja, als ze wat willen, dan moet ze eigenlijk zorgen dat ze iets koft. Het gaat naar 4 of 3 tillen kennen, denk ik. Hè? Ja, dat is heel mooi wijs. Als het een god van, als het nou is, zij samen rust had, dan wordt het heel lastig, denk ik. Maar ja, het kan samen de oors. LK moet vooral even, denk ik, iets meer rust zieken in hun spel. En zie je even de goede meesken op. Nou, ik denk dat ze hier in dit vak even iets meer op Marjolein spelen moeten. Die had gewoon aanvalt iets oers in Ken Petersen. Dus ze moeten dat echt. En Lineke die kent het wel oud normaal. Dus nou, dat is nou ik, hè. Beide jongens op Marjolein. Ja, nou is ja, het is belangrijk dat ze aan de bal houden. En dat doen ze nou gelukkig. Ja, André Zwart. Felle duels daar onder de koer. Maar die Jelmer Jonker en Max Malenstein, die ziek het. Die bal is ertussen nu te stellen. En elke paas moet nou goed wezen. André Zwart. André Zwart. De dubbel naar Friso Bode, maar die mist. Nou, Lineke, mij zit al. Nee. En dit bent toch de moment die je benutten moet als je inhelling wil. Maar de druk van LDODK groeit. Er komen meer kansen, er komen langere aanvallen. Het wordt alleen nog op dit stuit nog net beleend. Oertreding. En dus de vrije bal voor Harry-Jan Visser. De topschutter, speler van Oranje. Oeh, die krijgt er nou op een presenteerbeleid, maar mist. Nou, dat is dan eens een keer een gelokje voor de gediksters. Want deze hier direct Samarin kent. En wordt ervan profiteerd. Nee, nog net. Maar er is onder voorkant alweer een oertreding west. Dus balbezit Blues. Marjolein Kroondam.
in de buurt. Nog een keer. Marjolein Kroon. En dan mat Lineke Pries het nou toch een keer aan, meidje. Friso Bode. Nee, kansen komen er wel. Maar het rendement is te leeg op dit stuit. Oeh, dat het André Zwart ook nog blokt. Dat wordt natuurlijk viert als een oerwinning voor Jelmer Jonker. Dat is wat men hier zien wil in de Eendracht. Strijd, mooie duels. En eerlijk is eerlijk, tot nota. Ja, en daar is Marloes Vrieswijk die hetzelfde door de orenkant. Nou, dit wil ons wat. Dat het zat er ook in, Jonsjoen. Dan krijgen we een mooi padje. Ja, zeker dat ze hopen dat ze wat dichter bij gaan komen. Ze zie ik hier nog hier duidelijk meer famkes op. En nou, komt snel op hun lokken. Eindelijk, hè, want hij weer wem is. Maar nou maar Lineke Pries hem zelf nemen. Dat is de nieuwe regel dit hier. Dat hem krijgt, maar hem ook nemen. Meidje hem. Ja, dat doet ze. Dat is goed voor haar, goed voor LDODK, maar vooral voor haar zelfvertrouwen. 14 jongen. En nu is het zaak om de trend van de laatste minuten terug te zetten. En de onval langer en geduldiger uit te spelen. En daar krijgen ze de kans voor, want Nove, dat zijn ze 40 een beetje ongeduldig in onval. 5 goals verschil, nog 5 minuten te gaan. Marjolein Kroon en verrekken en dan is het 14-10. Derde doelpunt in Tusken van Marjolein Kroon. En daar een opmerkelijke wissel. Marvin Piepers het veld in. Friso Bode mij er even uit. De tactische wisselingen binnen begang. Ja, en je maakt in Wurg een wereld wisselen, hè? Ja, ik snap de wissel wel. Hè. Marvin is verdedigend wat sterker in de eerste niet. En die maakt Max natuurlijk even van het scoren nou houden. Die had even een goede fase aan zijn knieën en daar heeft Friese moeite mee. Het komt ook omdat Jelmer Jonker die speelt vooral in de afvang Sien André. Nou, en dan maakt het van het doelpunt van Max je dat vaak nou even. Ja. En die maken hem dus, hè? En die maken hem dus, ja, helaas. 15-10, Max Malenstein. Ek alweer in tweede goal. En nu de vrije bal voor LDODK. Normaal sprutsen wint dit grote kansen voor Erwin Zwart. Kinder het holle kool horen, ja zeker kinder het kopje kool horen. Feilloos erin. 15 over. En ik hij op 3 treffers in Tusken. Geertje Hoekstra. Ja, en daar is het de broedertwist in het voordeel van Julian Vrieswijk, zijn broer Pascal. En nu dus de mogelijkheid om wat dichterbij te sluiten. Het verschil van size is nu nog 4 en dat maakt eigenlijk nog wat naar beneden voor het schoft. Liet ze 4 minuten nog op de klok. Marjolein Kroon. Kan zij het dan doen? Nee, dat is gewoon te kwad. En dus blijft het voorlopig spannend hier in Nijenveen. En de spanning leidt er vooral in dat LDODK nog wat dichter bij de Nijenveeners in de buurt komen kan. Want laten we wel wezen, een ploeg die in de eerste helft 15 keer scoort, maar nog 3 keer again, die is op dreef. Ja, dat klopt. Ik vind wel dit vak van dat wat nou in de aanval zit, is toch een mindere aanvalsvak, vind ik. En daar moet toch eens vooral van Harry aan komen. Die zit net echt lekker in de wedstrijd. Dat weer het probleem met name dat de andere spelers de scope pakten. Maar als ze het daar een beetje dicht houden kennen, dan kunnen we hier er dichterbij komen. Maar goed, dan moet ze wel wat langer de bal in de ploeg houden. Ja, en de geloofsfactor speelt ook nog net mee. Want dit is op zich een prima schot van Lineke Pries. Maar dan valt die rebound weer precies in de handen van Malenstein. Het zit ik nog net echt mee, voorlopig. Nee, maar dan moet ze zelf maar uitdwingen. En Perger dat telt even net. Ze moet ik wel die bal pakken. En het is nou echt een op de famkes hier.
Nou, Marvin die speelt zijn max in de rebound. Nou, ik denk dat ze vooral Marjolein even op zikje matten. En die had het volgens mij het meeste kans om te scoren. Marjolein Kroon. Instelling. En er keurig omheen. En die dan. En en dan gaat die er echt nog net in. Ja, ik weet het wel. Er zit protte druk op. Ze wordt hinderen aan alle kanten. Maar Marjolein in topvorm gooit ze ook erin. En dus staat DOS 46 nog steeds comfortabel 4 doelpunten voor in de eerste helft. 15 Alve. En Hazek het balbezit. Harry-Jan Visser. Ja, die wordt goed verdedigen door Erwin Zwart. En daar is vol heel tijd knap de onderschepping. Maar nu is het zaak dat dit vak er wat mee doet. Ze krijgen keer op keer die bal waarom in het vak, maar dat moet profiteerd worden. Nog 16 seconden op een schotklok. Dan moet in elk geval de koer weer rekken worden. Marjolein Kroon dan. Daar is Marjolein Kroon dan al. 15 tolven, maar nog 1 minuut tredje. En dan hebben we in één toch weer een hele andere wedstrijd. Ja, en dat is ik, DOS die valt even stil in de aanval. Dit verdedigingsvak van LJK die moet het redelijk tegenhouden kennen. Het speelt heel vol op Harjan. En nou ja, Erwin die had hem redelijk onder controle. Want hij hoorde net wordt mij scoren, dan moet dat nou, goed gaan. En hier moet ze toch vooral Marjolein in mindere mate. Ze... Nou, dan had DOS 46 eens een keer de pech dat die bal een keer uitrolt. Dat hebben we aan deze kant al volle vaker zien. 42 seconden en Otsen van Wolle maakt er eigenlijk nog even niet in bij. Waar pakt dat schot? Wordt het Marjolein Kroon of wordt het toch een oor? 30 seconden op een klok. Balbezit, Marvin Piepers zelf. En die wordt dan verdedigd, jongen. Nou, dat vind ik wat aan de zwiere kant. Maar het houdt wel in dat DOS 46 balbezit had. En dus bepaal ik in wat er gebeurt in de laatste 15 seconden. Kiezen ze nog voor één schot? Of zeggen ze van nou, laten we die traaien maar horen. Harry-Jan Visser. En dan zit de eerste helft erop. En moeten we concluderen dat DOS 46 hier in Nijeveen in deze derby het best uit de startblokken kwam is. Dat de voorsprong er op een klok staat van 15-12. Maar dat de wedstrijd nog lang net spel is. Nee, zeker net. En ik denk dat dit wel het nou redelijk haalbaar, meest haalbare weer voor LJK in deze eerste helft. 3 punten achter. Nou, ik denk dat ze net ontevreden zijn mee. We zitten vooral het eerste gedeelte van de eerste helft totaal net in de wedstrijd. En dat is heel goed. Maar het is juist dat DOS nog weer omvalt. En LJK die pakt er iets meer op. Nog lang net goed genoeg. Dus je kent het volle beter. Dus laten we hopen dat het in de tweede helft gebeurt. Ja, want we kunnen misschien ook wel constateren dat DOS 46 nou speelt. Dat dat echt een heel soort kracht slurpt. En die energie rekt een keer op. Ja, ik zag dat DOS ik aan ploeg is natuurlijk. Hè. Ze hebben een paar speerpunten, maar ik echt een paar harde werkers. Ja, die ken ik heel lang het werkje. En zeker met de steun van het publiek erachter hier. Ja, ken ze al die krek, als ze dan krek wat meer kennen ze in LJK dan in de andere wedstrijden. Maar ja, ik denk, het slurpt energie. Maar ja, ik denk vooral dat het een kwestie is van dat LJK zelf beter maakt. Dus zowel verdedigend als aanvallend. En dan moet ze dichterbij komen kennen. Nou, we de wedstrijd in de Gediek er even bij in het begin van dit seizoen. Toen kwam het echt lang leek op. Maar wist LJK uiteindelijk bij 24-20 te winnen. Maar het seizoen daarvoor, dat zit ik nog vers in geheugen. Toen stonden beide ploegen op het veld in de finale van het Nederlands kampioenschap. Hier LJK eigenlijk alles won op het veld. Behalve de finales in DOS 46. Want het lijkt erop dat die mensen hier in Nijeveen in die derby toch extra krachten omboren kennen. Ze gaan liever deel als ze hier verliezen en dat stralen ze uit, hè? Ja, dat weer toen in die finale ik zag. Dat weer heel duidelijk, heel duidelijk beeld om zien scoren verloop mij. Het goal van begin al goed. En dat juist ik even in die, zeker in de eerste fase van de eerste helft. Dat het publiek erachter stinkt, dat ze kon opzwepen en dat ze ja, wat meer kennen dan normaal. Maar ja, dat wisten we van tevoren niet.
Ik denk dat LDK gewoon zichzelf bloemen had. En dat hadden ze zeker het eerste stukje van de eerste helft net hier. En het komt iets meer erin, maar ja, ze zijn lang net goed genoeg om de wedstrijd te winnen. Dus maar het was de helft echt oors. Het is wel een echte derby, hè? Het is echt een derby. Het is heel leuk om te zien en de emotie die spat er vanaf. Ja, dat krijg ik wel heel graag willen. Ja, wat laten we net vergeten, daar hing je natuurlijk toch wel wat belangen om deze wedstrijd. Want als LDODK hier wil winnen Soer, dan is dat in de strijd voor de play-offs een wichtige stap. Ja, dat is zeker. En dan slaat in ieder geval een god met van Fjouwer met DOS. En ja, hoe komt dat league, zo simpel is het. En boven dat binnen er nog een paar belangrijke wedstrijden in Jon. Concurrent maar is in elkaar. Dus het is even afwachten hoe dat gaat. Maar ja, vooral eerst zelf maar even winnen, want dat is het belangrijkste. Nou, het skoft door het nog een minuut of zo'n heel. Ik ben benieuwd wat ze door de thee krijgen. De tactische concepten zullen alle keer even uit de koffer komen. Want ja, na een helft kun je ook een beetje opmaatje. Wij lezen dus zwakheden, wij lezen dus krachtpunten. Hebben de juiste mensen, de juiste tegenstanders. De zil puzzelen worden, de zil sleutelen worden. Maar het goede nieuws is dat LDODK dat God van zo'n punten achter staan. Voor het skof nog waarom bracht had naar het draaien. En dat het wedstrijd een beetje leek te kantelen. 15-12, dat zijn 27 goals in 20 minuten. Dat is voor het publiek in elk geval prachtig. En ik denk dat we een hele boeiende tweede helft verwachten maaien. Het is voor u interessant om even te zien wat er op de orenvelden gebeurt. Er binnen nog een paar hele aardige wedstrijdjes dwaande. Tussen de concurrenten om die play-off plakken. We hadden de wedstrijd tussen Top en Fortuna. En we hadden de wedstrijd tussen KZ en DWO. En als we even naar de orenvelden loeren, dan zeggen we dat DWO, ploeg die het zo verrassend won van LDODK van in de week, nou dus met 15-14 voorstiert in KZ. KZ dus in punten gelijk met LDODK. Een andere wedstrijd die spelen we dus PKC in blauw-wit, Nieuwentje zien tussen staan. En de gegevens van de wedstrijd tussen Fortuna Delft, regerend landskampioen, zien Top Sassenheim, ek meervoudig landskampioen. Die gegevens ga ik hier nog net. Maar zodra we meer weten, laten we dat uiteraard weten. Tolve, maar nog 20 minuten zuivere speeltijd op de klok. Dat is de tijd die het LDODK nog resteert om wat ontstaan te verhoren. Het programma van deze wedstrijd weer dat 46-12 in LDODK 2. En dat weer een behoorlijk verschil. Als de wedstrijd zo? Ja, dat weer een feestpartij natuurlijk. En ja, dat weer heel mooi te zien hoe het tweede van huis ja, echt volle beter weer. Hier denk ik een hele goede start. 8-0 voor volgens mij. En ja, toen dat gaat het eigenlijk nooit liet ze aan en steeds maar uitbouwt. Dus dat weer net een wedstrijd. Dat weer een walkover. Maar goed, dat zei natuurlijk niks over hoe de eerste teams presteren. Want daar is in de beste 8 van de club. In Oernois. En voorlopig, wat ik zie, dat zij ze 40 hier uitstekend partij houdt van LDODK. En ik net onderjocht op een 50-12 vastsprongstiert. Wat ze heel knap doen is maximaal profiteren van slordigheidjes aan de kant van de gedieksters.
Slecht balverlies, minder rebounds, bal naar de andere kant, voor de afstraffen. Ontnota jouwt hun dat dan eigenlijk een terug te vastsprong. Maar ik vrees je meer aan als ze aanst antwoord op de storm die er ongetwijfeld komen zal naar de speech van Henk-Jan Mulder en Jan-Jouke Vlakstra in Schoft. Want dat het oors mat, dat is duidelijk aan alle kanten. Dat het oors ken is echt duidelijk, want ik denk dat het gros van de LDODK's nog net op 80% zit van wat ze echt daadwerkelijk kennen. En als dat goede gevoel als het loskomt, kennen ze er echt samen en jongens staan en waar wit zelfs er oorheen. Nou, dat is het spanningsveld waar we op wachten. De pauze wordt het nog een liefste 3 minuutjes. En dan groeien we daar naar de climax van deze noordelijke derby. Dat was zelf de eerste 3 hier van LDODK dat ze in de kwarbeleg zitten aan het roer staan. Zitten daar al derby's tussen? Of weer toen alleen nog nek? Toen stond trainer geweest van LDODK. Ja. De eerste 3 hier. Toen had je ook derby's mee maken. Maar zie je dat 46 daar toen al bij? Of weer dat toen nog nek, Grens? Ja, toen weer dat weer toen Nick, ja. Die speelt toen haardklasse nog. En die ben toen het 4e jaar was die kampioen. En nee, de derby weer toen echt LDODK en Nick toen. Nou, dat vind ik leuke potjes. Ik herinner me toen dat in een keer de door van de hal op slot moest, op de les van de brandweer. Zie er nou dik 200 man boeten. Zie die al laden vol, zoveel mensen moeten erheen. Nou, zit hier echt mooi vol, groot vol, maar ik zei ze, protte vriezen, ja, dichterbij kun ze net een wedstrijd vinden. De andere wedstrijd ben alle keer in het westen van het land, in het midden van het land. Dus de ambiance leidt het net. De spelers staan gewoon weer. Waarom komen uit de kleedkamer? Staat Henk-Jan Mulder te praten met Eline Haan, Jeugd International. Lessen Dijs al invalster in de wedstrijd van Top. Voor de tweede helft in, scoorde maar eerst 4 keer toen. Die zonder goed op dreef. Had er een Schotse uitlijn met een Brutsen Pink. Is weer hersteld gelukkig. En zij zal aanst Gazi aanmatten, want wat LDODK verlegen om zit is om skutters, om aanmakkers. En Eline Haan zou daar best zijn actieve rol in spelen kennen. Jan-Jouke Vlakstra praat even bij mij, Julian Vrieswijk. Hoe vlenen we het aan? Nog 1 keer de kop binnen maar. En dit kan wel eens 20 hele belangrijke minuten worden in de ronde van de Korbbal League. Die kan wel eens hele grote invloed krijgen op de uiteindelijke play-offs. Doch DOS 46 weer helemaal mee. En Hackett, LDODK eerst een beetje aan. Of kan het toch nog de goede kant uitvallen. En wat zou er door deze kapjes in gaan? Ze gaan nou de wedstrijd in hand bij DOS 46. Maar kennen zij de storm aan die er aan komt van LDODK? Want denk erom dat hij dadelijk gaat jouwen. Ekwisselingen in het veld bij DOS 46. Ik zie Leander Zwolle terug het veld erin. Nee, die gaat alweer aan de kant zitten. En dat betekent dat Pascal Vrieswijk nog altijd het duel omgeeft met zijn broer Julian. Julian is de jongste, Pascal de oudste. Staat er tussenin nog een zuster, Marloes, en die zit bij LDODK. En daar is Marjolein Kroon en dan, verdikken, dan hier dit een fantastisch moment best om er voorin te gooien, maar dat misleert het dan toch wegkrijgt. Maar daar is ik alweer het balbezit.
trekt de score iepen. Weer een overtredingsjongen terug scheidsrechter Johan Vries. En dus een vrije bal. Die normaal sprutsen naam wordt terug Lineke Pries. Zij had een rieten hand dat het haast 1 op 1 doelpunt meer. En het zou Joert ik heel welkom wezen dat hij erin ging. Maar het zit nog net mee, ontnota. En dat had LJODK wel nodig. Blokje van Marloes Vrieswijk, die zit lekker in de wedstrijd, hè? Arjan Visser, ek vierste kwart. En daar, hey, je wordt toch gewoon een bal uit de hand, mijn helle scheidsrechter. En daar fluit het er dan net voor. Nou, woede bij Julian Vrieswijk kan ik begrijpen. Maar Vries is net scheidsrechter bij een bordje praten, maten, want dan haast het zin niet. Het komt uiteindelijk correct weer goed. Waar maakt het die bevrijdende eerste goal van de tweede helft? Dat is waar de wedstrijd om vreegt. Nee, eerste kwart. Maar in elk geval balbezit. Marjolein Kroon. Ja, die werkt als een hinder, maar kent het echt net alleen aan natuurlijk. Deze maakt een hutwerkje voor de kansen en nog volle hutter voor de goals. En de eerste 2 minuten van de wedstrijd van die 24 minuten binnen doelpuntleers. Julian Vrieswijk die zwijnt hier, want zijn broer hier hem te pakken onder de koer, maar hij mist het kansje. En dan is het nou tijd om daarvan te profiteren, maar anders valt er aan de andere kant. Grote plaatsfouten. 4 seconden, maar een schot komen jongens. En daar komt dat schot. Oh, en die wordt mist. Nee, op deze manier wordt het een drege jongen, Sjoerd. Ja, als hij nou mensen een keer scoren maken. En zoals ik dat was een paar goede kansen maakt. Mist. Maar Julian die had nog les uit, maar ik kom net dat hij zelf enkel wat is, want hier er al ik al les van. Weet je nou hoe dat gaat? Hij liet de coach Marvin Piepers extra te worden vak en dat valt niet nou op dat moment blijven op. De organisatie wel een beetje voort vind ik. Misschien het Fries al even, we hebben een ombrengt bedacht willen maat, want ja, die dames, Kerstje Marjolein had best wel hoe. Maar het wordt nog net echt goed deel zetten. Het is wat rommelig, maar even wat meer lijn in komen. Ik denk dat Fries dat heel goed brengen kan nou even. En het is belangrijk dat ze nou even omkomen. Sjog in de 4e Friso Bode inderdaad. Warm erin weer. Ik zie trouwens Wessel Bergsma warm erin. Man van het tweede die het al zijn debuut maken had in het eerste. Toen om Friso Bode te vervangen. Want het lijkt erop dat Julian Vrieswijk toch last had van dat kwetste ankel. En de competitie is nog lang van zelfs. Dus je moet echt geen onnodige risico's nemen. Nou, hij jouwt nevens mij om dat het nog kan. Toen kwam hij. Zijn broer zal hem net sparren. Hij is net in een wedstrijd. Nou, alles dit weer. Balbezit, dat zijn ze 40 en dan gaan we verder. Maar nog een laatste 22 minuten te gaan. Arjan Visser. En ik, dat zijn ze 40. Had nog net scoort in die. Oh ja, daar is de rebound. Ja, dat wordt goed. Druk jongen terug Erwin Zwart. Arjan Visser kan net lekker tot schot komen en dat levert balwinst op. Maar ja, derde bal onmiddellijk weg kwijt terug Lineke Pries. En dat mij net in deze fase, jongens.
Dit is vregen om ongelukken, want nu valt die bal natuurlijk een keer aan de andere kant. Erwin Zwart, die maakt er achterom. Oh, en daar een lokje voor LDODK, want Julian Vrieswijk krijgt de bal mee. Zie zijn broer. Lineke Pries eruit en daar hebben we dan seizoenkondige Elina Haan. De dame die het zo fantastisch goed invoelde in de uitwedstrijd in top. 5 keer scoorde in een helte toen. Kent zij dan misschien het verschil, meidje? Jongen, hoe is het mogelijk? 100% zekere treffers, normaal sprutsen, gaan er zelfs nog net in bij Marjolein Kroon. En op die manier wordt het wel een hele moeilijke wedstrijd. Blessure bij Marlou Kuiper. En een vrije bal voor Harjan Visser. Ook dat is een speler die een heel hoog schotpercentage helpt uit de vrije bal. Kennen dat ook nou? Ja, hij wil. En dan is het in plaats van 3 goals van LDODK, nou dus een doelpunt van DOS 46 en is het verschil weer op 4 kaam. LDODK maakt het daar zelf net makkelijk uit. En er zal nou toch echt wat gebeuren moeten. Marlou Vrieswijk. Nee, ik werd na 1 schot de bal kwijt. Begint hij een beetje zwaar te maken, Jan Sjoerd? Ja, een beetje wel. Met name het vak van André, wat nu in de verdediging zit, dat hier eens duidelijk scoren maken. Wat ik zei, de organisatie is een beetje voort. En ja, DOS die profiteert het eens al. En Harjan die maakt zijn eerste goal. Ja, dat is ook jammer. Maar ja, goed, je moet beter aanvallen. Dat gebeurt nog steeds net. Maar voorlopig moet LDODK eerst verdedigen. Want die druk van DOS die groeit natuurlijk, die roeken bloed. Die staan wij fjouwen voor en die kent zo weer naar 5 tellen. LDODK wankelt. Had het moeilijk. Jelmer Jonker. En dan eindelijk weer even balbezit. Maar we wachten nog altijd op de eerste goal van LDODK in de tweede helft. En weer naar Ian Scott de bal kwijt. Maar Loes Vrieswijk toch international. Dat ben toch de meesten niet eigenlijk de karren wat loeken matten. Die jouwen dan toch het verkeerde voorbeeld dadelijk. Zwijnerij. Want Nienke Hiensbergen weer heel dicht bij de treffer. Daar maakt het de verlossende goal. De eerste goal van de tweede helft voor LDODK. Maar dat er één valt, dan vallen er meer. Ja, Marloes wordt verriefelen door haar eigen broer Pascal. Te trotzichtig. Ja jongens, en op deze manier kun je nooit winnen. Het zal echt Oors maken nou. Want Oors krijgt DOS 46 het op een presenteerbladje. Ja, Kim Petersen profiteert weer. En dan is het 5 goals verschil. Friesebode komt waarom in het veld en het is nou Julian Vrieswijk die het eruit gaat. Ik zie ook een protte, slordige passes. Heel dit weer eens onrekken. Ja, en alle duels onder een koer werden verlend. Nee, de swoon is er op dit moment uit bij LDODK. En het is nou het moment van DOS om de wedstrijd misschien wel helemaal te beslissen. En het
wrangen is dat LDODK het vooral aan zichzelf te wijten had. Hè? Ja, vind ik. De irritatie en dat kan je heel wat merken. Ze moeten echt wat rustig bloeien en een beetje weer waarom naar de basis. Dus zoals nou dat ze gaan steeds wat irriteren aan de scheidsrechter. De scheidsrechter zien nog een koor, verkeerde moment zitten. Maar één wat meer rust in het spel komen. Niks aan de hand. Er wordt appelleerd dat het schot te let was over de schotklok. Maar de bal had wel degelijk de koer rekken. En nou dan. Dit wordt een strafworp. Ja, een beetje ophef. De coach van DOS 46. Die met hem Deliaan vindt de scheidsrechter te nadrukkelijk aanwezig. Oerlis met de jury. En wat oerbleelt is de strafworp van LDODK. Liet ze Santje minuten op een klok. Ja, hij zilde nou toch echt wel iemand, hè? Friso Bode. En dat gebeurt dus weer net. Nou, ze staan gewoon in een liefst wonderlijke neder. Want alles wat misgaan kan, dat gaat nou echt mis op dit moment. Dat weer voorhand ik de grootste angst. Dat de spelers zo gretig binnen dat ze zien haar zelfs beginnen te spelen, maar dat is op dit moment vol aan de gang. En dat is toch wel verrassend, ja. Maar zo'n volle routine in de ploeg. En zo'n goede eerste seizoenshelden. Ja. En dat viel Max Malenstein. En dan wordt er deerlijk. En hebben we weer een god van 6 punten. En eerlijk is eerlijk. Het is verzinnen. Ja, het is verzinnen. Dus juist denk dat Marvin net een goede druk op Malenstein kent. Daar er wel van inkwam. En zijn nog even een Friso bij Erwin inzet. Nou, proberen om dat wat oplevert. LDK is steeds het ziekje en het wisselen en kan het net vinden. Dat is heel duidelijk. En dat zit lekker in de wedstrijd. Dit verschil. Ja. Dit weer de grootste angst dat zo'n fase in de wedstrijd komen zou. Dat je jezelf bij de hand op de arm brengt. Dat jou het eerst onder de vleugels. Die vielen dat jou hun extra power en dan ben ze genade is. Met name een man als Max Malenstein die slaat dan juist daar. Leert het al aan de week nog zien. Zijn PKC, zijn top. En dan is DOS 46 een heel gevaarlijk team, ja. En waar is der Malenstein die een einde maakt het onder de aanval van LDODK. En dan dreigt het ze staren gewoon toch wel een aanstraffing. DOS 46, maar het balbezit. Arjan Visser. En Pascal Frieswijk zit er gewoon als een rots in de branding. En die maken het nou haast al. Nou, een gelukje. Maar Friso Bode ziet helemaal mis. En het is paniek in de gediek. Van afstand dan, nee hè? Nee. Ik begin te vrezen, met grote vrezen, dat dit een heel zwier karwei wordt. Ja, het kan was natuurlijk. Het is was in een heel korte bal. Maar LDK die moet echt even weer omschakelen en dat gebeurt nog net. Ik vind dat daar ik net echt super geweldig speel, met name dit vak net, ja, in de aanval. Maar dat andere vak veel sterker. Dus ze moeten in deze opstelling winnen. Maar Marjolein die maakt het nog even net. Nou, misschien dat Eline dat dwaan kan. Maar in theorie, maar André dan ik net. Ja, zulke balls die moet eruit zien om het in de wedstrijd te komen. Maar ik jel nog net op. Nou, ik help het die hopen. Ik krijg er een beetje een zware hol in zijn staren gewoon, want er gaan te volle zaken mis. Maar er is nog ruim 14 minuten te gaan. En het verschil is 6 goals, dus onmogelijk is dat net. Oei. Nou.
Ja, de gemoederen rennen natuurlijk heeg op. Nou, de overtreding. Sjen, Erwin. Nou, dat is de coach ik weer. Zeg wat. Ja, die helpt natuurlijk ook alles uit de kast om invloed op het spultje te hebben. Een dwaalpauze, even ziek helje. Maar de cijfers binnen Bikkelhut. 18 voor DOS 46. 12 voor LDODK. Die had al 9 minuten. Wat er al 11 minuten net scoort. Zeldzaam fenomeen in de korbeling. Ja, dat klopt. Dat is wat ik zei, het leidt om jezelf. En als nou de kans die krijgt, die kinderen het in. Er is wat wisselen. Ja, misschien had mijn time-out nou de zaakjes wat punten op die zijde kennen. Maar echt wat, ja, de dames met meer scoren. Marjolein had het scot op het heen even net. Ja, het zat er ook een beetje lastig, maar ja, het kan sauwers. Nou, Henk-Jan Mulder die griep in. Die had jonge jongens uit de tweede die het niet krijgt een fantastische wedstrijd spelen optrommelen. Ik neem even een Ran Faber, Santje hier, Jeugd International, man van 2 meter. Die staat klaar in tenue, zou er samen in komen kennen. We gaan nog even zien. Nog meer troeven aan de kant. Christian Rikkie komt, Christian Dekkers. Echt een puntspeler, nee, komt er net in. Ran komt er wel in. En ja, dan is die had de laatste week een heel goed spelen in 2. Christian Sitrekkie. Oh ja, Christian, ja. Ja, er wordt rigoureus wisselen nou, want de beide heren uit dat vak worden naar de kant hellen. André Zwart. En dat betekent dat het nou alles of niks wordt. Alles of niks voor LDODK. 18-12 achter, nog 14 minuten te gaan. En een vrije worp voor DOS 46. Een boetekansje voor Harjan Visser. En dat wordt fantastisch verzilveren terug. Pascal Vrieswijk met een hele mooie variant. En het is Nieuwentje Tolve. DOS 46 doet precies alles wat ze dwaan hadden. En LDODK had geen antwoord nog. Nou, eindelijk een doelpunt. Het mag komen van Christian Dekkers. De man die op het veld in de basis stier in de zaal zijn plakje kwijtrekken. En André Zwart, die mij nou beziekjes te litten wat hij wurg is. De eerste goal, nee, meer als halve minuten in de tweede helft. Nieuwentje tredje. En dan... En dan alle duels die alle de verkeerde kant vallen van LDODK. En het balbezit blijft bij DOS 46. Ja, het is jammer dat het verschil zo groot is, want deze wedstrijd vreegt het natuurlijk om meer spanning in de uitslag. Maar voorlopig is DOS 46 heer en meester qua stand in elk geval. En is LDODK aan het wrakselen. Maar als er 1 goal valt, kunnen er meer vallen. Ik daar wat fluiten. Ik daar een vrije bal. En aan Erwin Zwart. Die weet er meestal wel rieën mee. Erwin Zwart. Nee, het valt alle keer gewoon net de goede kant uit, Joert. En dan kun je wel 3 uur korbal in, maar dan hel je het net. Nee, zoals ik de Sanduel, Pascal, die gooit alles erin wat er had om die bal te pakken. En die wint het in Friesel. Terwijl Friesel is normaal dat winnen maar te kennen, maar hier nou net. Ja, het is Christian die lekker die zijn eerste bal maakt. Die had natuurlijk net een sterke rebound. Dus maar we zien hoe het uitgaat. Nou. De ongeval, het eerste ongevalsvak. Nou, mijn Friesel Bode naast Erwin Zwart. Wat kunnen die brengen? Erwin Zwart. Malou Kuiper. Ja, die ballen die vallen gewoon verkeerd. De rebound zit net goed. En het is
vechtend in de bierkaai op dit stuit voor LDODK. Max Malenstein. Max Malenstein. In die lange Randfaber. En de overtreding van Christian Dekkers levert de vrije bal op voor DOS 46. En daar staat Nienke Hinsbergen. Topscorer bij DOS 46 had er al 4 inlezen. En daar is nummer 5. En dan is het gewoon 20 trekje. En is dit een mokerslag? Ja, een domme overtreding van Christian, hè, die bal kan niet gaan. En Nienke Hinsbergen die is gewoon heel sterk met die vrije bal. En ja, dan mag zijn overtreding maar net meisje in die fase. Dat is dom. En aan de andere kant wipt de bal natuurlijk weer uit de koer. En kan er nog meer zout in de woen smaad worden terug. Dat is 46. Rand Faber zit er nou wel goed tussen. En dan geven we naar een slotfase van de wedstrijd, de laatste halve minuten. Waarin LDODK met de moed der wanhoop beziek je mij om er nog wat van te maken. Erwin Zwart. Nee, die had het angeltje echt net op het schouder gehoord. Arjan Visser zit er bovenop. Jouw geen ruimte. Erwin Zwart. Nou, 20-14, nog 10 hele minuut. Als alles nou goed valt, dan zou het misschien nog spannend willen kennen. Ja, dat denk ik steeds. Het is wel steeds krapper natuurlijk, maar dit gaat is wel goed. Ja. Het moet wel alles goed vallen. Ik denk dat ik net pro de kans krijgen moet. Nou, dat is zoals deze bal, die mag net waaien aan dan. Je wist dat Harjan daar goed in is. Dus ja, dan moet alles stilvallen bij DOS en alles moet vallen bij LDODK om dan een beetje in de beurt te komen. Vrije bal, Harjan Visser. Die is meestal degelijk. Nou net. Nou, dat is dan een gelukje met een ongeluk. En dan moet het nou echt gebeuren, het slotoffensief van LDODK. Waar neemt het voortouw? Waar dwat die kans te nemen? Christian Dekker had er al in inlezen. En Soer nou weer vrijstaan moeten. Ja. Malenstein zwemt natuurlijk, beziekt die bal te plukken. En waar valt het schot verkeerd? Nee, dit is een kolfje naar de hand voor DOS 46. Die bewijst had zelfs een fantastische chance. Want hiermee, die deze staan, door zijn wij volledig mee voor de play-off plak. Friese Bode wint nou het duel. En is hastig van Sels. Nog een hele minuut. 6 goals achter. En die valt weer net. En weer bal kwijt naar Ian Scott. Ja, wat kan je het laatst als coach nog doen, hè? Ja, ik denk dat er heel veel al geprobeerd is. En wisselen vak, heren van vak wisselen horen meestal erin. Ik wat oorspeling in. Ja, als ze net vallen, dan werd het lastig. En dat is juist dat de duels nou door DOS gewonnen worden. Ja, dat is funest in deze fase. Ja, Pascal Vrieswijk die is heel belangrijk hier van DOS 46. Die sleurt, die beult, die pakt bal. Nou, dit dueltje verliest er dan correct, maar oh, wat had hij een waarde voor dit DOS 46. Hij zei al van, let LDODK er maar in de gediek winnen, wij pakken ze hier en dan voorlopig leidt hij op schema. En kan LDODK er net volle voorstellen. Het kost het al een tijd. Ja, loopfout Christian Dekker. Het is forceerd, het is moeilijk, het is lastig. Op deze manier loopt LDODK onder kwaste ei. En dat mij we gerust een grote verrassing nemen. Ja, nou ja, goed. Als de wedstrijd zo is, dan is het meer dan trilt van nota. Dan vind ik dat als het echt verzinnen had, dat is net gebeurd, maar maakt me heel raar in dat ze dit nog verliezen. En ja, het is,
de hele wedstrijd jongen haast is het terecht. LDOK gaat net een moment in de wedstrijd zitten. Nog 8 minuten en 8 tellen staan er op de klok. 6 goals verschillen. Waar leeuwt er nog in wonderen? Dat 46 hoeft alleen nog maar mij te scoren. Die bal wat in de ploeg te houden. Hoeft niks meer te forceren. En dan stappen zij als winnaar uit deze derby. Nou. En dat slag het om. Er worden risico's namen in de verdediging. Die worden genadeloos afgestraft. En dat betekent een verschil van zo'n goals met nog zo'n minuten te gaan. En dan denk ik dat zelfs de grootste rasoptimist net meer leeuwt in wonderen. Hoewel Marjolein Kroon hier toch een doelpuntje maakt. Maar ik heel even dat ze die eerste maken hier direct in het begin van de tweede helft. Want dan hier een hele goede wedstrijd gewoon, hè? Ja, toen had de kans is draaien met rustig, dat wie op zich goed. En dan mag ze de mazzel had als dan direct naar rust, direct in het 2 makkers. Dan is het een wedstrijd en dat gebeurde net. En dan wordt het heel lastig, dat is heel snel. Maar we zijn nog de maanden. En Erwin Zwart zit met zijn vak in ongeval. Ja. En staat Toeker er al aan de weekend weer. Hij maakt voor een week 12 doelpunten. Ja, zo stroef hier het duwt. Net alleen bij hem, maar bij de hele ploeg. En het wordt werken, het wordt puzzelen, het wordt wrakselen. En dat doet, dan zijn ze 40 makkelijker. En daar is weer Max Malenstein. En die beslist het wij, hè. Hij weer Sim PKC en Top Ek. De uitblinker. En nooit in LDODK. Juist in LDODK deelt hij de mokerslagen uit. 22-16, 6 minuten gaan. Pascal. Ja, dan valt alles erin. Nou, had er nog enige hoop weer, dan is dat nou de groemel in worden, hè? Ja, dit is ook gebeurd. Een compliment van Pascal trouwens. Ja, die speelt een geweldige wedstrijd. En iedereen bouwt dus een sterke punt, maar hij begint echt te scoren. En hij gaat een heel goede pas spelen. Ja. DOS 46 had de flow te pakken. Zij binnen de laatste weken al heel goed waren in de competitie. Jelwijs lieten ze kansloos voor de play-offs. 8 punten achter LDODK bijvoorbeeld. En Joert, met deze overwinning, staan ze gewoon naast LDODK en doen ze volop mee. Nou, Ran Faber, de Santje-jarige junior, let even zien waarom hij in Jong Oranje speelt. Hij pakt zijn doelpuntje mee, maakt het te staan een beetje draaglijker, maar het is gewoon 6 goals verschil. 23 Santje. LDODK die wordt hier afsmien duwt. Nou. Dit mij alle getrokken in, het liep mij voetbal. Want de bal kwam op een knibbel bij Jelmer Jonker en hij zal echt over de lijn bij staat, denk ik. En dus toch nog balbezit voor LDODK. Maar de dynamiek is eruit. Het moet komen van 4 afstandsschoten. En die vallen net. Nee, ze kunnen alle keer wel 100 keer zitten, maar als ze net vallen, kun je net winnen. En dat is het grote heuveljoord. Ja, de hele wedstrijd toch. En bij fasen dan komt het er even weer in, einde eerste helft. Maar zoals nog ik weet dat de baltjes correct net vallen. Ja, de kapers gaan naar beneden natuurlijk. Iedereen weet dat de wedstrijd verlenen is. En dan is het lastig om ik nog even super te bloemen. Maar goed, ja, het is terecht winst voor DOS. Ik had het idee dat ze het in de eerste 4 minuten van de tweede helft verschieten hadden. Ja, wat ik zei, dat was echt het moment om weer in de wedstrijd te komen. En dat
toen gebeurde eigenlijk hetzelfde wat eigenlijk de hele tweede helft steeds gebeurd is. En dat ze de krek net vallen op het juiste moment. En zoals Marjolein die maakt het sneeze even niet in 2, maar dat hier in het begin van de eerste helft of tweede helft maar. En nu is het gewoon heel lastig. Nou, dit is het bewijs. 3, 4, 5 scoren van dichtbij. Alles draait eruit. Nee, ik al was hier 100 hier in het veld. Die ballen die vallen er hier net meer in. En dan is dit toch de wondere kracht in de sport. Die verlamjend werkt op de ploeg van LDODK. Net een speler ontworstelt hem op dat niveau. En DOS 46. Die stiert hier heerlijk de bal in eigen hal. In een uitverkocht huis. En ook dit maakt het haar eigenlijk niks meer uit. 3 hele minuut, 6 goals voor. Wilst Diana van der Vorst weer in het veld komt en nou Marloes Friesrijk eruit. Ja, die koert je wordt echt net zitten. Normaal sprutsen is dat toch wel een dame die het verschilmeisje kent. Maar je wordt net. Nee, deze jongens, zoals Pascal Frieswijk en Max Malenstein, dat binnen de motoren van DOS 46, die sleuren haar ploegen terug. En die vertjennen je wordt ik de meest. Max Malenstein. En dat is echt een verschil, hè? Na elk schot bloed gewoon het balbezit. Ja, het is ook gewoon een wedstrijd. De coaches die doen zijn heel druk en 3 minuten en ze zijn 6 voor. Dat ze gewoon normaal aanvallen, dan heb ik niks aan de hand. Dus ja, het is gebeurd. Elkaar verliest er achter. En dan kunnen we eens opmeiden voor een uitermate spannende climax van dit Korfbal League seizoen. Want nu kroept echt alles in elkaar. En nu meest ik helemaal geen stek meer vallen laten. Nee, maar dat hier had ik net mogen. Maar het is, ik weet de uitslag nog net, maar ja, wat het is, er zijn stikkers 4, 6 ploegen die het misschien moet zijn. Die het allemaal nog wel play-offs hadden kennen. En dus ja, het maakt het heel spannend tot het eind van de rit. Begint graag hoor, jongen, maar ja, eigen schuld, dikke bult. Ja, een hudde, maar terug de constatering van Jan-Sjoerd Pool, oud-trainer van LDODK. Nou, technische man bij de club. Zij zullen huiswerk krijgen, ze zullen praten worden, maar de kopjes zullen toch weer skinmaken worden, maar want ja, het kan nog steeds die play-offs, maar het is een stik dreger, man. Nou, ze sparren in deze fase LDODK, want het verschil hier al lang volle groter wijze kent. En laten we net vergeten, het onderlinge duel, thuis waard mij 24-20 won. Dus er staat nog steeds wel wat op het spul. Doe meest hier eigenlijk net met meer dan 4 goals verschil verliezen, want dan had het onderling echt nog een negatief resultaat. Hè? Ja, klopt, maar het is nou cijferverschil, dus ik zou net meer zitten dat dat hersteld wordt. En ja, dat is een extra handicap, wat ze al die eindigen. Nienke Hinsbergen voor zo'n puntenverschil, 24 centjes. En de euforie is compleet hier in Nijeveen. Publiekswissel voor Jelmer Jonker. Leander Zwolle mij nog even een paar minuten het veld in. Verse kracht. En wat zullen ze hier nog lang van genieten. Ja, symptomatisch. Inschot, balkwit. We zijn daar aan de laatste minuut van deze noordelijke derby, die het eigenlijk nooit echt een lekkere wedstrijd west had. Daarvoor weer LDODK te min. En DOS 46 te goed. Nee hè. 5 doelpuntjes in de hele tweede helft om nota van LDODK. Dat is 4-4 beneden de maat. Daarmee red je het net, geen enkele ploeg.
De meesten stenen op de banken. Het applaus is begonnen. De laatste hele minuut gaat in. Het wordt een grote vreugdetour voor Drenthe en Nijeveen. Want zij binnen volslijn weerom in de play-offs, in de kworbelcompetitie. Friso Bode voor de statistieken. 24-18, 6 goals verschil. Nog 12 tellen op de klok. Het is toch 46 wat het beste met de spanning omgaan koer. LDODK gaat terug de ondergrens en maakt het haar zelfs heel moeilijk dit seizoen. Maar nogmaals, het goede nieuws is, er is nog wat te heljen in die laatste 4 speelronden, want alle orenploegen echt nog een raceprogramma. En daar is het laatste fluitsignaal. En kunnen we concluderen dat we een terechte winnaar hebben, dat 46, hè? Ja, heel duidelijk. De hele wedstrijd voorstaan. Ja, 3 keer krijgen gaan ze meer beleving in de strijd. En dat ze snel door elkaar krijgen wat meer te maken dan oors. En ja, dat wil ik heel duidelijk zien. Hij staat scoren voorlopig mij, maar ze had echt duidelijk verzinnen. Verdedigend zitten ze goed op. Had het heel moeilijk maken, maar het hard te verdedigen. En heel elkaar die kon er gewoon net goed mee omgaan. En ziet eigenlijk geen moment in de wedstrijd. In hoeverre is dat een mentale kwestie? Ja, ik weet net dat het een mentale kwestie is. Achterverdedigen maar goed mee omgaan. Ja, de goed shit is een tweede. Ja, en dat het mentaal is, ja, dat weet ik niet. Dat zou ik kennen. In alle gevallen is LDODK waarom op ierde. Nadat ze in het begin van de competitie haast onverslaanbaar weer een heel groot pad op nummer 1 steen in de Kworbel League. Zak je ze nou naar het rechterrichtingsambitie. Zij is de zon de plak. En hebben ze nog 5 wedstrijden om waarom te knokken naar die top 4. En dat zal een dreig verhaal worden, want ze moeten nog zien top Sassenheim. Die krijgen ze thuis, maar ze moeten ook nog uit naar PKC. Dat is ook een ploeg die het nou gewoon op kop staat, waar ze eigenlijk, daar hebben ze nog nooit won. Dus er lijkt nog wel wat in de route naar de play-offs staan. En dan leidt dus hoeswerk. Ja. En er zijn nog 5 zijwedstrijden te spelen volgens mij, dus of zo, ik weet het niet eens. Maar het is nog een lange ruk en ja, het is gewoon naar jezelf zien en de LDK moet echt in de spiegel zien van wat hebben we verkeerd in protesteren van deze wedstrijd. En maar het moet al los, want ons wordt het heel lastig. De terugwinners krijgen haar ereronde. De hand in waar naar de volle tribune staat. Ja, dit is genieten met een hoofdletter G. Terugde overwinning voor DOS 46. En de reacties en de geervetting van zelfs Moon bij us op Omroep Friesland. Dank voor het zien en graag tot een andere keer.